Dank, voorzitter. Terecht wijst de heer Kops op al die schrijnende gevallen. Die kennen we allemaal en dat gaat soms door merg en been. We zijn ook parlementariërs, we hebben hier een eed afgelegd, waarin we hebben beloofd eigenlijk om op te komen voor iedereen die hier zich in Nederland bevindt. En wat zegt de heer Kops om tegen iemand die al 4, 5 jaar, ook in een schrijnende situatie in een AZC verblijft, recht heeft om hier te verblijven, recht heeft op een woning. Wat zegt de heer Kops dan tegen zo'n persoon of zo'n gezin? Nou ja, dan zou ik zeggen, voorzitter, wat dit wetsvoorstel namelijk exact doet, is 1 lijn trekken voor alle woningzoekenden. Dat betekent simpelweg, er is schaarste, helaas. Dus dat betekent dat je voor een sociale huurwoning op de wachtlijst moet staan. En als persoon A op de wachtlijst moet staan, moet persoon B dat ook. Dat zeg ik dan. Iedereen wachten op een woning. Ja, als vervolg, voorzitter. Mensen zijn gevlucht voor oorlog en geweld. Hebben ellende meegemaakt, ellende achter zich gelaten en willen graag een nieuwe toekomst hier bouwen in Nederland. Vervolgens zitten ze jarenlang in een AZC, uitkijkend naar een toekomst hier in Nederland. En nu zegt eigenlijk, de heer Kops zegt eigenlijk, ga maar achter in de wachtrij, ga zelf zorgen voor een woning. Misschien krijgt u te maken met huizensmelkers die u misbruiken vanwege uw taalachterstand, vanwege uw sociaal-economische positie. En dat is toch ook oneerlijk, meneer Kops? Nou ja, voorzitter, dat lijkt mij juist niet oneerlijk. Hè? Als iedereen netjes wacht op een woning, dat is juist het eerlijke. En als je een hele groep gaat voortrekken en een andere groep benadelen, dan is dat discriminatie. En we zien dat vergunninghouders worden voorgetrokken. Dat is discriminatie van de Nederlandse woningzoekenden. En voorzitter, ik blijf het herhalen, maar als je tegen mensen zegt, ja, we moeten allemaal netjes op een woning wachten, persoon A, dus ook persoon B, dan is dat juist eerlijk. En dat doet dit wetsvoorstel. 1 lijn trekken voor iedereen.